Paarden komen zo dadelijk in de laatste rechte lijn. En dan is het nog meer dan 600 meter met aankop van het veld die Golden Avenue. Golden Avenue, maar heel waakzaam daarachter Bizar Zandberg. Geldt ook voor Kooijman achter zijn Gideon of Egypt. Het is een kwestie van lang bewaren. Kijk maar, het is de laatste rechte lijn, maar niemand is nog bezig met de eindfase. We hebben nog zo'n 500 meter te gaan met aan de kop Golden Avenue. Tweede plaats daarachter dan die Bizar Zandberg. Dan ook nog altijd aan de binnenkant Gideon of Egypt. Ook aan de binnenkant, er gebeurt helemaal niets. Zero Axe. We komen dan die laatste meters door. Ik kijk even voor de zekerheid of het geen 2800 is. Dat is het niet. Niemand die kan gewoon voorbij komen op dit moment aan die minima. Maar Robbie zal het ongetwijfeld op het laatste stukje gaan proberen. Daar komt hij erachter langs en daar zat ook Kooijman op te wachten. Nog even uit de wind met zijn Gideon of Egypt. Maar het is het duel wat we verwachten op voorhand. En het is aan de binnenzijde nog altijd Golden Avenue. Maar dan komt hij weer. Bizar Zandbergen met elke stap dichterbij. Maar deze lijkt voor Dennis. Aan de binnenzijde houdt hij stand. Jawel, die wint. Golden Avenue, Bizar Zandbergen. Gideon of Egypt, Zero Axe. En goed gelopen, Ursi Flying. Dankjewel. En de winnaar is officieel Sandra Golden FU, Dennis Minema. Altijd even meelopen met Dennis. Hij wint Dennis. Niks voor oorlogse tijd van 1.26. Dennis, je had even bij de start, was bizar, je even te vlug af. Maar je besloot toch de kop weer te pakken, hè? Ja, ik wilde nou geen risico nemen. Want vorige twee keer werd geklopt, denk ik, omdat ik een startfout heb. Mm-hmm. En als hij geen fout hebt, ja, dan is hij gewoon sterk genoeg. En de baan ligt hem heel goed vandaag, dat hij zwaar is. Nou, het was een mooi treintje wat je aanvoerde, of waar je locomotief van was net. Ja, klopt. En ik denk ik moet toch een beetje tempo hoog houden, maar ik hoefde niet heel hard te rijden. En de laatste rechte lijn gaf ik vol gas. Ja, dan kan Bizar er net niet overheen komen op die zware baan. Nee, dat was te zien. Nou, super. Goed, dankjewel. Gefeliciteerd. Het was André even op adem komt, dames en heren, zou ik zeggen, in de handen voor het paard waar we zo van genoten hebben. Dit seizoen, dat geldt trouwens ook voor zijn concurrent Bizar, maar nu was Golden weer de beste. Golden Avenue, Dennis Minema. Here goes my happiness again, right back to where it should have been. Come now, she's gone and I'm free. If she can do a thing to me, let me hear you now. De start is gevallen. Nu een galopade voor de Best Flash. Ook moeilijkheden voor Ursi Flying. En we gaan de eerste meters door. En dat doet hij het in de beginfase even rustig aan. Minima met zijn Golden Avenue. En kan Bizar Zandbergen daarvan profiteren. Die neemt de leiding. Maar geen moment twijfel. Hij gaat in de aanval aan de buitenzijde met Golden Avenue. Misschien is dit ook wel zo afgesproken. Want alle keren dat Robbie hem klopte, ja, dan kwam hij toch ook wel of van zijn rug af of van kop af. Dus ik denk dat beide heren tevreden zijn met deze uitgangspositie. Mooi om die twee toppers weer hier in een duel te zien. Maar kijk eens wie er dichtbij ligt. De Dark Horse. Paard nummer 2, Gideon of Egypt. Uitstekend van start gebracht door Tom Kooijman. En die volgt op dit moment als derde. Ursi Flying vierde. En op de vijfde plaats Koos Zwageman. De overige paarden die krijgen het moeilijker. Ursi Flying aan de buitenzijde van van de Best Flash. Paarden gaan op weg naar de overkant. Nou, altijd spannend het zandpad. En als eerste is daar Golden Avenue. Die heeft 2,5 lengte voorsprong. En overleeft het zandpad. Geldt ook voor de paarden op de plaatsen 2, 3, 4 en 5. Kortom, iedereen is er ongeschonden doorheen gekomen. En deze vijf paarden lijken de prijzen onderling te gaan verdelen. De Best Flash en aan de buitenzijde Ursi Flying. Die hopen dat er vooraan eventueel nog een paard een misstapje gaat maken. We gaan op weg naar de laatste bocht. Maar daarmee is het koerseinde nog lang niet in zicht. Die moet nog beginnen. Het is aankop van het veld Golden Avenue. Tweede plaats daarachter het nummer 3 van Bizar Zandbergen. De derde plaats voor Gideon of Egypt. En op plek 4 hebben we dan Cyril Axe. Achter Cyril Axe is de aansluiting voor Koos Zwageman. En Ursi Flying laat wel degelijk zien uit het juiste drafhout gesneden te zijn. En die probeert dan nog dat quintet vooraan te bereiken. Paarden gaan de laatste bocht in met Golden Avenue. Nu als een sluipmoordenaar gevolgd door Bizar Zandbergen. De derde plaats daarachter voor Gideon of Egypt. Dan Cyril Axe, dan Koos Zwageman. En daar komt Ursi Flying.
flying dichter en dichterbij. Paarden komen zo dadelijk in de laatste rechte lijn. En dan is het nog meer dan 600 meter met aankop van het veld die Golden Avenue. Golden Avenue, maar heel waakzaam daarachter Bizar Zandberg. Geldt ook voor Kooiman achter zijn Gideon of Egypt. Het is een kwestie van lang bewaren. Kijk maar, het is de laatste rechte lijn, maar niemand is nog bezig met de eindfase. We hebben nog zo'n 500 meter te gaan met aan de kop Golden Avenue. Tweede plaats daarachter dan die Bizar Zandberg. Dan ook nog altijd aan de binnenkant Gideon of Egypt. Ook aan de binnenkant, er gebeurt helemaal niets. Zero Axe. We komen dan die laatste meters door. Ik kijk even voor de zekerheid of het geen 2800 is. Dat is het niet. Niemand die kan gewoon voorbij komen op dit moment aan die minima. Maar Robbie zal het ongetwijfeld op het laatste stukje gaan proberen. Daar komt hij erachter langs en daar zat ook Kooiman op te wachten. Nog even uit de wind met zijn Gideon of Egypt. Maar het is het duel wat we verwachten op voorhand. En het is aan de binnenzijde nog altijd Golden Avenue. Maar dan komt hij weer. Bizar Zandbergen met elke stap dichterbij. Maar deze lijkt voor Dennis. Aan de binnenzijde houdt hij stand. Jawel, die wint. Golden Avenue, Bizar Zandbergen, Gideon of Egypt, Zero Axe. En goed gelopen, Ursi Flying.